van tevoren. Niets. Is nee, blanco. Dat is een blanco blaadje. Dus daar gaat het niet om. Maar, ik wou, als jij nou vertelt van, aan hun, van, nou, de beste wens of zoiets, weet ik veel. En dan, zeg ik daarna van, ook iets. Van pingpong. Kan dat? Kan dat dan nu al gesproken worden? Dat kan nu al gesproken worden. Lieve Donald en Gitta, ik wens je veel plezier. Geert zegt straks ook nog wat, maar ik ben niet in de stemming, want ik heb net gezien hoe het gaat tussen Israël en de Palestijnen. En eerlijk gezegd vind ik dat van veel meer belang. Dat is ook van veel meer belang. Maar neem niet weg dat ik jullie veel geluk wens. De Palestijnen, maar mijn hoofd staat niet naar geluk wensen. Ik vind dat zo verschrikkelijk wat er gebeurt. Palestijnen trouwen ook. Nou, ik weet niet of dat een leuke opmerking is, maar nee. Dus jij vindt dat nu geen goed moment? Ik vind het geen goed moment. Waarom zeg je dat dan niet van tevoren? Dat had ik gezegd, maar ik bedoel, je luistert niet. Je luistert niet. Ik krijg je niet zo grappig. Nou, jullie zien het wel, Donald en Gita. Ik bedoel, dit is... Je moet gewoon altijd trouwen, hebben wij ook niet gedaan. Proost. Dit is altijd het probleem met ons. Wij zijn het altijd eens, maar we komen er nooit uit. Ik vind het hartstikke leuk om voor die camera te zeggen van... Jongens, Donald en Gita... Ik vind het hartstikke leuk, maar ik bedoel niet nu. Eerst gaat hij dus tot in het vervelend toe... Discussies over Israël en de Palestijnen laten zien. En dan daarna moet ik een vriendelijk verhaal tegen jullie houden. Nou, sorry. Ze wil het niet. Ik wil het wel, maar mijn hoofd staat er niet in. Goed. We zijn nog wel trusten hierna. Wel trusten. En wanneer gaan we het dan wel doen? Want als mijn hoofd er wel aan staat. Als je, morgen. Kijk, Geetje die is moe. En je hebt dus nu dat hele van Israël gehoord en van de Palestijnen. Ik heb de griep, kamer, want ik heb mijn dasje nog om. Zing er niet in. En ik stik er zo wat in. Dus we proberen op een gegeven moment iets te doen. Maar ja, zoals altijd, het lukt weer niet. Doei. From heaven, like the first dew.